Een welwillend zonnetje gaf de markt op de Amsterdamse Lindegracht feestelijke tinten. Het was er druk en vrolijk. Naarmate de vooruitgang en de schaalvergroting voortschrijden op de logge voeten van de robot, groeit de vertedering voor de eenvoudige dingen uit vroeger jaren. De eeuwige markt behoort daartoe. Ik slenterde zomaar langs de kramen. De kooplui zongen de bizarre opera van hun aanprijzingen. Veel bassen. Ik had geen haast en ik hoefde nergens heen. Een stemming die grensde aan geluk. Aan het eind van de Lindegracht, waar de markt ophield, bleef ik doelloos aan de stoeprand staan. Wat nou? Nog eens langs de kramen. Een oude vrouw met een zware boodschappentas stak de straat over en bleef voor me staan. Ze vroeg: komt u ook eens bij ons in de buurt kijken, meneer? Ze was kleiner dan ik en ouder, maar haar blauwe ogen waren onbedorven, bijna meisjesachtig. De markt, hè, zei ik. Een markt is altijd leuk. Ze knikte, maar ze was niet helemaal overtuigd, dat kon je zien. Ik ken de markt nog van heel vroeger, zei ze. Ik ben hier in de buurt geboren, ziet u. Het was nu mijn beurt om te knikken en te wachten, want ze wilde nog meer vertellen. Vroeger was mijn man hier warme bakker, zei ze. Toen had je ook al die markt, maar met veel Joodse kooplui. Die kwamen bij ons kadetjes kopen en ik sneed ze door, die kadetjes, voor die mensen. En dan deden ze er zelf in de winkel boter op en het beleg dat ze bij zich hadden. Ach ja, zo ging dat in die jaren. Ze glimlachte. Het had iets gezelligs, zei ze. Weer knikte ik, eigenlijk zag ik het wel voor me. Ik denk nog dikwijls aan die mensen, zei ze zonder enig pathos. Ze zette de boodschappentas even op de stoep. Naast ons woonde een Joodse kleermaker, zei ze. Dat was de enige die het heeft zien aankomen. De blik werd wazig. Hoe dan? Vroeg ik na een tijdje. Ik weet het niet, zei ze, maar vlak voor de oorlog, hè. Toen zei die tegen me: juffrouw, ik ga er vandoor. Naar Engeland ga ik. Hier loopt het allemaal mis, dat zei die. En hij heeft het gedaan ook. Een man alleen was die, dus hij hoefde het niet te overleggen met een vrouw. Hij had wel een oudere broer en een vader. En hij heeft geprobeerd ze mee te krijgen. Maar die vader was al te zeer op leeftijd. En die broer, die zei: ach, ze doen ons niks. Toen is die alleen gegaan, hals over kop. Zijn bullen heeft hij gewoon achtergelaten. Er stond nog een pan eten op het gas. Maar het gas was gelukkig uit, ja. Na de oorlog, hè, toen liep ik eens in de Paleisstraat. En daar kwam die aan. Hij zei: ik ben er over, juffrouw. Ik wel, maar
mijn broer en mijn vader niet. Ik ben de jongste en ik ben er nog. Hadden ze maar naar me geluisterd. Ja, hij zag er goed uit. Hij was helemaal niet veranderd. Ze tilde haar tas weer op. Bijna verlegen, zei ze. En onze enige zoon hebben we ook verloren op de Waalsdorper vlakte. De zin kwam er met moeite uit. Ik wist niets te zeggen. Achter ons rumoerde de markt. Tja, dat hebben we allemaal meegemaakt, zei ze. Je vergeeft het ze nooit. Al zijn er veel jaren verstreken. Ze keek me ernstig aan en zei, wat ik nog altijd doe met Duitsers, hè, dat is ze verkeerd wijzen. Nog altijd, eergisteren nog, zo'n dik Duits echtpaar hier vlakbij. Ze kwamen op me af en ze vroegen waar ze konden eten, echt lekker eten. Wilden ze toen, zei ik, dan laufen ze zo. En ik wees de verkeerde kant op. Niet daarheen waar de restaurants zijn, maar juist daarheen. Begrijpt u? Haar glimlach was nu een beetje ondeugend. En u weet, meneer, zei ze, daarheen is niks.